simmer in Friesland. En daarom ben ik Joert in het hart van het Friese watersportgebied. En dat is Snits Boortjemeesken. Ze gaan vakantie. Ze komen misschien al naar Friesland aan. Maar wat eten die meesten? Hij is in de vakantie, zei ze erbij van... Oh, ik kan mij nog niks meer schelen. Of eten ze hier ik zoen? Ik zeg in de koelkasten van Boortjemeesken. Ja, dat is wel gezellig, Ruitse, op zo'n bootje. Maar die meesken, ja, die zijn op vakantie. Die had toch niet in de koelkast lezen? Nou, ik moet graag wat voor jou eten sieren. Nou, dat heeft geen zin, want ik ga zo weg. Heeft nog wat in de koelkast liggen? Spaghetti? Spreekt u Duits? Wenn Sie das möchten, Spreekt u Nederlands? ook dat. En spreekt u Fries? Dat is nog wel nog steeds. En ik wil graag wat voor je koken. Wil je wat voor mij koken? Ja. En we gaan net soep maken. Ja, dan kan je nou stoppen. Tini uit Maastricht. Tini uit Maastricht. Wat leuk. Ja. Nou, ik mag voor je koken. Kan jij me een beetje Maastrichts leren of niet? Dat kind. Wat wilt ze huren? Ik mag eten sieren. Ja, jij mag eten voor mij gaan verzorgen. Ja, en ik heb maar helemaal niks bij me. Ja. Helemaal niks. Ja, maar ik heb ook niet veel in de koelkast. We zijn op vakantie. Ja, Dus, maar wat zit hierin hè? ja, tomatensoep. Kan en klaar. Heb ik thuis gemaakt. Nou ja, maar mag ik even kijken? Ja, kijk maar. Oké. Alleen maar kan en klaar. Oké, appeltje. Mooie appels. Af en toe een beetje fruit. Oh, 2 stuks fruit per dag hè? Ja. Wat zit hierin? Zit bier? Alfa, dat is Limburgs bier. Dat is Limburgs. Ja, dat is waar Limburg trots op is. Bier van Limburg. Ja, Dat Alfa. proef je. Nee, Dat proefste. de proefste. Ja. Ja. Fruitsap. Ja. Kan je er wat mee? Nou, het is wel een uitdaging. Het is, ja, Hé, appelstroop. hebben ze hartstikke suiker in huis? Suiker? Suiker hebben we niet. Nee? Nee. Suiker vind je er niet en zout ook niet. Zo had ik net. Zout ook niet, alleen peper, zwarte peper. Oh. Nou, dat is mooi zoen. Geen soort. Ja, eindelijk hebben we hier zonder zout, Arjen. Eindelijk. Ja, wat, Spaghetti. Nou, ik mag eerst maar even nadenken. Kunnen wij ondertussen eerst even naar Marit Bouwmeester, de Golden Girl. Soenieten betekent minder suiker eten. Maar waar zit nou minder suiker in? Is dat A, verse sinaasappelsap, B, sinaasappelsap in de fles? Of is dat C, dat maakt het niks uit, het is beide volle? Stuur je hem antwoorden naar frieslandsoen@omroepfriesland.nl en maak je kans op dit mooie boek voor Ruitse. Is dat oors, Maastrichts? Maastricht. Een oortaaltje? Ja, dat is een dialect. Dat is ook gewoon een Nou, dialect. Fries is een taal. Ja, maar ja... De tweede Rijkstaal. Oké. Dit appeltje, dat gaan we sieren in chudrans, met appelscherp. Dan sier ik die spaghetti in dat zwierte, dus dan krijg je een zwierte spaghetti. Ja, ja. En dat wil ik combineren met het appeltje. En dan heb ik een lekkere crunch van chocolade en het koekje, die strooi ik er doorheen. Tini, als dan nou de appeltjes even kilo was, dat is een dun skiller. Ja, mooi 10 kilo. Hij was appels blancheerd in jus d'orange. Nee. Nee, ik ben zelf niet zo'n niet zo'n keukenprinses. Nee, Nee. 1 keer door de midden en dan nog een keer door de midden. We moeten een beetje dikke stikken hebben. Net de 10. Maar dit is wel een wat hardere appel dan die, hè? Oh, ik dacht dat het dezelfde wint. Nee, dit is een Pink Lady en dat was een Unigold. Oh. Ruitse, vol opletten, hè? Sorry, Jenny, sorry hoor. Heb je dat niet gezien? Nee, ik heb net zo'n. Maar het zijn hele verschillende appelen. Ik dacht dat het net zo'n keukenprinses geweest. Nee. Oh, dit is wel zoeker. En deze even op vuur. Klein? Ja, je moet eerst sieren en dan de appel erin. Oké. En dan kort sieren. Moet ik roeren? Tijdens het opwarmen? Ja, even hoe het een brandt het aan. Ja. Moest je even reuren of het niet te zoer is. Wat moet ik doen? Reuren? Ja, reuren of het niet te zoer is.
Dus proeven. Roeren. En dan even proeven of het niet te zuur is. Nou, hier. Doe maar even. Ja. Reuren, preuven. Nou ben ik benijd. Ja, is nog wat zuurig, hè? Moet dat? Beetje zuurig, hè? Of niet? Er is geen suiker in dus. Nee, heb ik niet. Dus dit is eigenlijk sinaasappelzoekerwetter, maar appel. Oké. Dan Tini gooi je alle appel er maar in. Top. Hup. Die erin. Ja. Ja. Nou, dan wordt nog wel wat hoor. Als het zin de kook aan is, dan gelijk af. Oké. Waarom eens? Nou, het smots. Oh, maar ja, maakt dat niet uit omdat het 2 verschillende appelen zijn? Nee, dat denk ik net. Nee, Oh, nou ja, ik dat denk- zullen we wel. Maar hier niet Ja, dat proeven we wel. Is ook zo. En dan laat het oud koelen. Zet maar even op het dek. Ja? Ja, dan koelt het dek eraf. Oh. Je kunt dat boete neerzetten. Moet even, Wat zeg je nou allemaal? even afkeulen. Goed jong, zet ik wel neer. Ja, Oké, dank u wel. Dan gaan we de spaghetti koken. Moet dat gans boeten? Ja, wanneer nou koel je letten? Oh, maar dan komen de vogelen oppikken. Nee. Ja, is pas op tv geweest, hè? Moet je niet meer te veel suiker gebruiken. Nee, minder hè. Dus, suiker is hartstikke slecht hè. Suiker en zout. Ja. Dus, En een wijntje. Jij zit echt eens een keer van een oor. Hè? Jij zit echt eens een keer van een oor. Ja. En te veel alcohol mogen we eigenlijk ook niet meer, hè? Nee, maar we ja. mogen geen alcohol meer drinken. Nee, maar ja, wat moet de mens? We mogen helemaal niks meer. Ja, daarom. Moet wel een beetje gezellig blijven, toch? Zo vind ik. Ik hoor bij Maastricht daarna een beetje gezellig worden. Jazeker. Hé Ivo, zit je lekker? Ja, ik zit hier loge hè. En het ruikt lekker, dus ik denk ook nog dat het gaat smaken. Ja, nou. Dan moet ik die saus, die moet ik even helemaal zeven, dus het moet er helemaal uit. Oké. Moeten we kijken of een... Als we zo'n zeefje hebben, een zeefje? weet ik niet. Het is een Dat zeefje? weet ik eigenlijk niet. Moet ik Dat even zou toch kijken. wat wijzer, weet je, nog een zeef hier aan boord. Ja, moet ik even kijken. Nou, Tini en Ivo. Het zitten we dan. Verrassend. Ja, Als het en smaakt zoals het uitziet. zoet ik gezond wijzer, wat denk je? Er zit wel suiker in, hè? Ja. Appelstroop. Ja, we hebben wel fruit. Ja. We hebben wel fruit. Lekker. Maar dan kan je geen suiker toevoegd. Nee. Ja, Ja, een beetje super. limoncello hebben we. Ja, Ja. maar dat is ook wel lekker. Ja, Ja. ja. lekker. En wie weet een beetje vakantie, hè? Dan mag het ik, hè? Ja. Nou, ik zou zeggen, lekker eten. Het is toch nog wel fris zuurig, hè, die appeltjes. Ja. Lekker. Lekker. Ja. Ja? Goed gedaan jong. Ja. Ja, goed gedaan. Ja. Goed gedaan. Smaakt goed. Ja, echt wel. Spaghetti smaakt goed, hè? Echt verrassend. Ja. Lekker. Dat was hem. Ja. Lekker. Lekker toch? Ja, heerlijk. Ja. Nou heb ik nog een verrassing voor je. Hoe zou het in het Limburgs? Een verrassing. Ook een verrassing. Pak eens aan. Oh man. Kijk eens. Alsjeblieft. Ik kom ook even binnen je nog. had medelijden met ons. Nou, ik denk, weet je wel, waar ik elke keer de koelkast leeg klauw. Hier, Oh. kijk eens. Friese suikerballen. Ja, lekker. Ja, en Friese was. Oh. Van bij de borrel. Lekker. Kerst nog een keer spaghetti Spaghetti maken. maken. Appels zijn weer terug. Dank u wel. Friesland trakteert Maastricht. Hè? Super. Heel erg bedankt. Ja. Ja. En een hele fijne vakantie nog. Ja. En bedankt dat ik binnenkomen mocht. Het weer me een waar genoegen. Hoi. Oh, bedankt. hè. Yo. Bedankt. Dit weer de laatste aflevering van Lekker Eten maar Rijtje uit de koelkast van dit seizoen. En het weer gezellig. Ik heb echt een Limburgse gastvrijheid hier in Friesland. En go het nou wat erop van zo'n heerlijk dessert. Zorg even op de side. Kijk u zelfs ik maatje. Hoi.